Pier en Marieke jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja! Heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Koekjes. Op de squallen van Pier en Marieke hadden ze een actie op touw zet. Een actie om geld in te zamelen voor de honger in Afrika. De band met de karwijkers dwan dat ze geld mooi verdienen kunnen. Juster had de band de autowosken van Pier zijn huid. Maar dat had alleen nog maar geld kosten. Dus bedenken ze joet wat nice. Hey Pier, ik kan wel koekjes bakken voor Afrika. Ja, dat is goed voor de honger. Nee, dat bedoel ik net. We kunnen de koekjes verkeepje en het geld is dan voor de actie. Waar was ze dan verkeepje? Hier gewoon, in de stritten. Alle meisjes eten koekjes. Dat wel. Ja, goed idee. Maar wat is wel mol, Heisa? We hadden dus genoeg mol. Ik vreeg het dus met mol. Een kwartierke later steen ze al bij Pier thuis in de keuken. Ze hebben een schaal vol besleekmakken en dat stop je ze in lietse vormkes. En in de moelen. Want ek als het nog net bakt is, smaakt het goed. Lekker. Hier, ik ben nog wel wat. Oeh, jongens, net een volle snobje. Zo volle hebben we net. Nou, zet alles eerst maar even in de oven, dan kunnen wij bakken. Eerst even stellen. 5, 10, 20, 30 hebben we hier. Dat is ook genoeg. Dachten we 3 poetsjes van 10. Ja, en dan 4 euro voor een poetsje. Dan hebben we al 15 euro. Jippie! Nou, de oven niet maar die handel. Mijn hoerke is wel klaar. Je kan intussen de poetsjes wel mooi versieren. Zet hem maar op waar het voor is. Misschien jouwen de meesten dan wel wat extra. Ja, leuk! Het begint al gauw heel lekker te roepen in de keuken. Pier en Marieke zitten aan de grote tafel en binnen drokt waande maar het boodschap op de poetsjes. Zo, die is klaar. Koekjes voor de honger. 4 euro. Wat als stoommaken? Tja, mooi hè? Honger in Afrika. Wil jou een koekje ha? Ha. Oh, ik weet er nog een. Keep je dit, meneer, dan ha jou geen honger meer. Oh, maar als er nou een vrouw bij de deur komt? Dan had ze pech gewoon. Kies op de orenkant wel zetten. Keep je dit, mevrouw? Dan is de honger oer heel gauw. Nou, dat is mij te volle werk. In de oerhaast om, mem. Nog even, dan kunnen ze eruit. 5 minuten later binnen de koekjes klaar. Mooi bruin. Ze sjoggen er lekker uit. Pier en Marieke verdelen ze over de poetsjes en zetten er maar de dik uit. Ze roken lekker. Ik hoop je dat ze echt lekker smijtje. Ja, maar dat weten we net. Nee. Behalve als we een opeten. Ja, we moeten eerst een opeten, want als ze net lekker binnen, dan worden de mensen lulk. Elke keer? Ja, we moeten beide proeven. Smaken verschillen. Ik neem één uit dit poetsje. En ik hieruit. Smaakt het goed. Nou zitten hier nog maar njochen in. En in dat laatste poetsje zien. Dat is net eerlijk. Nou, dan neem ik daar een keer van. Echt lekker. En nou is het 12 hoor. Dan neem ik er ook nog in. Ja, maar nou zit er nog maar 18 in het poetsje. Hé, we halen je uit beide oren poetsjes ook nog in. Oors is het net gelijk. Ik had nog heel tijd honger. Ze helpen net echt. Het binnen maar lietse koekjes. Eens ben ze te liet, vind ik. Ik neem er nog een. Ik ook. Hey, Oen. Ach, Wat is nou? dat gong per ongeluk. Ik hou dat poetsje op mijn kop.
Hoe zit de zon op? Hara krammelen. Ja, droeg zo'n. Ik vijs ze wel skin. Maar die kunnen we net meer verkeepje. Wat de mensen het zeggen. Dan eten wij ze zelfs maar op. Schande om ze lezen te litten. Hoeveel heb je nou nog hoor? Je zit er nog 6 zien. Daar. Exercise. 12 dus. Dan kunnen we nog 1 poetsje van het siermeidje en dan... Houden we 2 uur. Voor dus elke in. We kunnen dus wel vragen of die het laatste poetsje keepje wil. Dan gaan we morgen ook nog wat. Ja, Ik vind ze best lekker. kom nee. Ha, jongens, daar wie niet helemaal weer. Ben je me alles al kwijt? Haast. We gaan nog 1 poetsje hoor. Wil mem dat ik keepje misschien? Nou, Ze ben heel lekker, hè? nou, vooruit dan maar. Het is op het laatst voor een goed doel. En dan kun je er zelfs ook nog een paar van krijgen. Als weet je hem net eens moet je maar eigen koekjes maatje, nou? Nee. Nee. Jo, eet er maar lekker van. Dat ga je hem wel verzinnen. Dan moest wel meer als in je nemen, jij Marieke. Als binnen de band in Afrika zit en dan ga je hem honger. Dat is nou ook weer net de bedoeling, nou? Nee. Nee. Oh, jongens.